De provincie kan geen ontheffing aan voor het lipijsziekje. Dat vindt Harm Niesen van de Faunabescherming. Hij zei dat in een reactie op het rapport van vogelonderzoeksbureau Sovon hoe de lippen staan. Nevens Niesen wie de Raad van State duidelijk in zijn oordeel over het jaan van een ontheffing. De Raad van State heeft echt met nadruk gezegd, zolang jullie niet kunnen aantonen dat het goed gaat met de kieviet in die weidegebieden, dan kan je die ontheffing niet geven. En ja, dat kan je toch echt niet uit dit rapport halen. Het is opsteld door Sovon in opdracht van de provincie. Deputaire Johannes Kramer zei dat het rapport een skelloerd had. De laatste 30 jaar is er een behoorlijke afname van de leerbestand. Op gewoon plakken gaat het de laatste jaren wat beter. Daar zijn lietse successen. Maar hoe het generaal en Schumer, dus graad hier achter mij, mensen die hier al wat langer bij, die vertellen mij in de jaren 80 tilde hier op van de leerpen. Nou, wij hier zo'n 2000 en ik heb hier nog nooit een leerp zitten zien. Het boem van Frieske Vogelwachten leest niet nijs in het rapport. Nee, het is zelfs net voor niks dat de BFW er is om kwetsbare gruidevogels te beschermen. En de lip is daar één van. Dus wij roepen als BFW vanzelfs al jaren dat het net goed gaat met de gruidevogels. De lip is wat dat betreft nog een gunstige uitzondering. Het gaat beter met de lip als met Biggelix de Skriers. Die denk het volle minder mooi. Maar wij doen het er vanzelf van alles aan om dat naar de tak omstaan. Zo volle mogelijk te verbetering. De vraag is nou of de provincie voor Takkenmeer een ontheffing wil voor het lipijsziekje. Nou, het is nou nog te betiert voor de deputaire steden om hier een definitieve conclusie aan te loeken. Er zullen nou op gereageerd worden maar door de twee belanghebbende partijen, de BFW en de Faunabescherming. En dan zullen wij een besluit nemen moeten. Het BFW wil gewoon terug in met het ijsziekje. Ja, we kennen nog heel tijd een lipijsziekje. Dat heb ik door de jaren ik heel tijd dingen. Heel belangrijk voorwaarde van het lipijsziekje is dat het geen invloed heeft op de lippenstand. Sterker nog, als je zorgt naar hoe het ijsziekje in Friesland oppakt is, dan is dat verplicht in combinatie met naaizorg. Harm Niesen van de Faunabescherming had al onjoen hoe dan ik bezwier te maken in een mogelijke ontheffing en die op alle mogelijke wijzen aan te vjochten.